fijnste stukspel van je leven. Dat is de kogel, dat is de kogel. En je ziet dat van ons gewend, dat we altijd met de dans van liedjes doen. Dus nu, een daverend applaus voor onze dans Mariekes.
geweldig. Maar ja, we zijn er nog niet, want ja, we moeten de eerst van alles aan en kleden. En dat is ook echt wie de Prins Beatles is. Dus dat gaan we nu wel doen en ik zou de voorzitter willen vragen. Gaan we gewoon die verschonen af. Want je mag het niet maken. Ik wil de voorzitter vragen om zijn kostuum aan te doen. Ja, voorzitter, niet even storen, want we gaan hem ook de prinsenwetting omdoen. Ondertussen kan ik vertellen dat Rick 29 jaar is. Hij heeft zijn residentie in de Sterksport. Rick, sorry, voorzitter, dan wil ik je vragen om de cape op te doen. Hier. Dan wil ik de voorzitter vragen om ook de steek op te doen. En de krokkelaar brengt goed. En je bent toch niet voorzitter, dat is nog even de ijsje aan doen. Nou, nu ook ik nog één ding, en dat is de scepter, dat is de ook van de voorzitter. Hier zegt terug de 49e prins van de kalkeleer, Rick de Eerste. Ja, Rick, we zitten nog niet helemaal. Ik zou Jan Pijns even nog veel willen hebben met de proclamatie. Doe even aan de andere kant van Prins Dixon. Vind je het ook? Het wordt gewoon niet zo. Goed. Morgen even gaan de alsjeblieft.
zijn een paar stappen voor. Mogen je dat verschillen bij de zaal, alsjeblieft. Proclamatie. Kronkel 19 januari 2019. Veer, de president en de vice-raad van helft van de Kronkelaren hebben besloten om Rick de Eerste te benoemen is leenheer van Lutterooy, graaf van het Kempje, baron van het Hemelrijk, hertog van de Zespoort, prins van de Kronkelaren en nog meer en nog veel meer. Hij zal regeren over het Kronkelenrijk met zijn leespook. Met scepter stijgen ver is het beslist. Ik ben een echte carnavalist. Het dansen en springen, dat zit niet in het bloed. En het kunt deze carnaval helemaal goed. Want van de middag tot de avond vier Germelig allemaal de vaste loven. Kronkelaren, alla! Ja, ik doe dat ze bij ons het komend jaar eens regeren. Dan zal de verloofje niet eigenlijk haastnummer zijn. Ja, ik ben al een paar keer bij het geweest. Maar daarvoor willen we ook Nicky ervoor hebben. En ik zou, hoe is onze ceremoniemeester? Onze ceremoniemeester, prijs, is onderweg. Ben ik op hier in de deur geweest, ben ik voor de wijkbuur in de deur geweest. Ik zag al van die zoeken elkaar, al 3 weken, maar nu is er nog meer zin. Dus je fixt het erg, dat weet ik niet. Maar we willen dich ook toch veel bedanken, want hij heeft natuurlijk niet alleen doen, maar dat heeft hij ook heel erg nodig in deze tijd. En we willen dat ook, we waarderen dat en dat willen we ook doen, door het blunkje aan te bieden namens de komende. En ik wil de voorzitter vragen om dat dicht te doen. Nicky, we zullen de komend jaar goed op hem passen, goed op hem letten. En maar we brengen hem ook weer op die evens en we komen hem morgens terug heel vroeg op. Morgen de buitenmars als afmars voor de verloren van Prins Rick de Eerste, Nicky. Het schoonste stukspel van Geleen, dat is de kool, dat is de kool.